Ik ben de beroemdste mossel van Nederland. Nu sta ik op het droge. Maar mijn leven heeft zich afgespeeld onder water. Ik laat je zien waar ik gewoond heb. Ga je mee? Daar heb ik wel de hulp van de mens bij nodig. Want ik ben slechts een standbeeld. Daar gaan we dan. Kijk, daar heb je een oorkwal. Mooi, hè? En de Noordzeekreeft. Ook hier staat Nederland onbekend. Maar de kreeft heeft geen standbeeld. En ik lekker wel. Maar mooi is hij wel, hè? Boven water vindt de mens ook dit. Net als de mossel. Een ware delicatesse. Kijk, de volgende lekkernij. De zogenaamde Hollandse garnaal. Maar ook weer zonder standbeeld. Maar laten we verder gaan. Naar de stad waar ik gewoond heb. Nu zijn wij, de mosselen, grotendeels verdwenen. Maar hier leefden we dan. Nu duikt de mens graag bij de mosselculturen. Want er is veel te zien. Nederland is toch wel mooi onder water. Kijk, daar heb je mijn soortgenoten. Door het filteren van water eten wij mosselen plankton. Daar is de zeester, onze vijand. De zeester eet graag mosselen, net als de mens. Maar de zeester die ons ook graag eet, gaf mij, de mossel, geen standbeeld. Maar laten we nog even verder gaan. Kijk, daar hebben we een krab. Rustig maar, we doen je helemaal niets. Maar we hebben nog meer mooie dingen. Die ik je wil laten zien. Bloemen houden van mensen was een slogan. Maar wij hebben bloemdieren. Ook deze bloemen vinden mensen mooi. En ik ook. Maar ook bloemdieren kregen geen standbeeld. Net zo min als deze kornaarvisjes. Maar helaas zit de tijd er weer op. De mens die ik nodig heb om je mijn wereld te laten zien, heeft andere belangrijke dingen te doen. Maar ik hoop dat je het korte inkijkje in mijn leefwereld kunt waarderen. Getekend de beroemdste mossel van Nederland.